Tenminste, en dat u zich herinneren dat u dit heeft ingeslikt. Wat is dit nou? Ja, van de Zoete Zusjes. Vandaag gaan we wat superleuks doen. Oh nee, eigenlijk niet zo superleuk, want het gaat vandaag over het ziekenhuis, het Zoete Zusjes ziekenhuis. Zit hij goed zo? Ja, het zit op zich prima. Een beetje ziekjes uit hoor. Hier houden we even voor. Eigenlijk is een ziekenhuis natuurlijk helemaal niet zo leuk, want als je naar het ziekenhuis moet, dan ben je ziek en dat is nooit zo leuk. Maar vandaag is het Zoete Zusjes ziekenhuis wel leuk, want wij gaan heel veel mensen beter maken. Dus we gaan snel kijken naar de sketches. Misschien heeft er wel iemand een gebroken arm of een zere voet of een gebroken neus. Dan gaan wij diegene beter maken. Geef nog even snel een duimpje omhoog en dan beginnen we met sketch 1. Even lekker klussen. Even nog een paar schroefjes erin en dan nog even de hamer pakken. Klein tikkie. Laatste tikkie. Oh! Mijn duim! Dokter, mijn vader heeft op zijn duim geslagen. Kan hij misschien langskomen? Oké. Komt u maar binnen. Ik kom voor mijn duim. Ja, dat zie ik. Ik ga eerst wel even onderzoeken. Gaan we eerst eens even kijken of u misschien koorts heeft. U zou flink geschrokken zijn. Oeh, is er nog na te trillen? Even over het voorhoofd. Ja. Zo. Even kijken. En? Nee, geen koorts, geen koorts. Dus dat is gelukkig. Ja, ik kijk meteen even in de oren. Ja, de oren? Ja, harde klap, schreeuw. En dan kan u er last van krijgen. Oeh! Wat is dat? Wat is er aan de hand, dokter? Nou, misschien moet u daar ook even een keer naar laten kijken. Ik kom voor mijn duim, hè? Ja, laten we maar even bezig gaan met de duim. Okay. Nou, ik denk dat ik daar gewoon een pleistertje omheen doe, hoor. Okay. Kijk eens even, die gaan we er mooi omheen plakken en dan kunt u gewoon weer naar huis. Niets aan de hand. Eens even kijken. Matsie. Nou. Ja, voelt al veel beter, dokter. Ja? Ja. Dan kunt u gewoon naar huis. Dankjewel. Ik geef hem wel even iets mee. Wat is dat? Twee wattenstaafjes. Wattenstaafjes? Ja, voor de oren. Als voor de oren? Ja, even goed schoonmaken. Oké. Okay. Oh, en mijn arm, ik ga weer verder. Succes. Doei. Doeg. Nou, dat ging hartstikke goed, hè? Yummy, lekker snoepen. Snoep, snoep, snoep. Echt lekker. Oh, ik heb opeens een buikpijn. Oh. Papa, ik heb zo'n buikpijn. Kun je de dokter bellen? Ja, dokter, Janne heeft opeens heel veel buikpijn. Ja, ja, dan komt ze nu even langs bij het ziekenhuis. Helemaal goed. Oh, hij doet zo'n pijn. Ach, Janne, wat is er aan de hand? Ik heb zo'n buikpijn, dokter. Ik weet niet wat het is. Oeh, buikpijn, dat is raar, Janne. Ik ga jou eens eventjes onderzoeken. We gaan eerst even kijken of je koorts hebt. Ja. Koorts, prima temperatuur, 37 graden. Huh? Ik kijk nog even in jouw oren. En zit u wat? Nee, die zijn helemaal schoon. Weer niks? Ik ga even luisteren naar je hart. Even heel stil. Ik zit stil. Nee, dat klinkt ook allemaal helemaal normaal. Huh? Wat zou er aan de hand zijn? Ik denk dat ik even een röntgenfoto van jouw buik ga maken. Een röntgenfoto? Hier houden we even voor. Hij maakt even een foto en dan kijken we wat eruit komt. En? Hier is de foto. En? Heb jij soms heel veel snoepjes en ijsjes zitten eten? Ja. Ja, maar dan weet ik wel waar die buikpijn vandaan komt, Janna. En ik weet ook wat er tegen helpt. Ik ga jou weer beter maken. Voortaan als jij honger hebt, dan eet je lekker een appel. Oh, lekker. Of een banaan. Yummy. Iets gezonds en dan is de buikpijn zo weer weg. Oké, dokter. Tot ziens. Doei, dokter. Janna is ook weer gezond. Het gaat lekker vandaag. Zo, even lekker skaten. Ik heb het nog nooit gedaan, maar het kan niet moeilijk zijn. Let op. Oei, oei, oei. Oeh, mijn arm. Dat is maar niet helemaal goed. Ik ga even de dokter bellen, Janna. Dokter, dokter. Mijn vader is gevallen bij het skaten. Kan hij misschien langskomen? Oké. Ei, ei. Oeh. Ja, mijn arm. De arm. Ja, ik denk dat het wel meevalt. Nou, ik heb hier een röntgenapparaat. Oké. Okay. Dus ik mag even uw arm daarin leggen. Oké.
oei, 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 oei. Oeh, doet wel pijn, hè? Ja, nou, dan maken we even een foto. Ja. Ja, haal er maar weer uit. Is dat klaar? Ja, het is al klaar. Oké. Even kijken naar de foto. Even kijken. En. Oh. Oeh. Wat is er aan de hand? Hier is al, ja, een breuk. Oei! Zie je dat hier? Gebroken! Gebroken! Ja, dit is uw hand. Ja? Dit is uw arm. En hier zit de breuk. Dat is gewoon gebroken? Ja. Dan zit dat aan de binnenkant? Ja, daar moet gips omheen. Ah. Ja, nu het zegt, ik zie het ook. Ja, het steekt ook een beetje eruit. Ai, en nu? Ja, gips. Gips? Gips. Moet er omheen. Oh, ja, dat is een dik gips. Ja, dat is wel heel dik gips. Dan blijft het lekker op zijn plek. Ja. En hij doet pijn. Oh, het voelt nu al steviger. Ja, je mag hem niet meer bewegen hoor. Dat kan niet meer. Hey. En kunnen mensen dan ook straks dingen erop schrijven? Ja, dat kan. De collega's, hun naam. Breek maar gips, zie ik. Oké. Zo. Ja. Nou, en deze arm mag u voorlopig echt niet meer gebruiken hoor. Dus dat weten, dat gaat hem voorlopig even niet worden. Nee, en als ik nou naar iemand moet zwaaien, dat gaat heel lastig. Dan moet ik even de andere hand gebruiken. Wat is dit dan? Dit is een Mitella. Mitella? Ja, Mitella. Zo, een laken. Ja, die gaan we er ook even omheen. En waar is dat voor? Dan kunt u uw arm eventjes helemaal stil houden. Oké. Zit hij goed zo? Ja, het zit op zich prima. Over 6 maanden mag je langskomen. 6 maanden? Ik even vanaf. Maar voor nu gewoon niet meer skaten. Ach, laat dat over. En ik skate zo graag. Ja, kinderen doen dat. Ja, kinderen doen dat beter. Ja. Okay. Papa's doen dat beter. Oké, nou. Tot ziens. Dankjewel, ik ga weer dat ik u over 6 maanden weer zie. Ja, ja, ik hou mijn Mitella om. Prima. Ja, ik kan niet zwaaien. Sorry. Met de andere hand. Okay. Dag, dokter. Tut, hier komt de trein. Wat is dat voor gehuil? Huh? Is dat mijn pop? Oh nee! Wat is er gebeurd? Waarom heb je allemaal van die plekjes op je hoofd? Hoe kan dat nou? Wij gaan snel even naar de dokter. Dokter, mijn pop is ziek. Wat moet ik nu doen? Mag ik alsjeblieft even komen? Oké, ik kom eraan. Oh, wat is er aan de hand? Mijn pop is ziek en ik weet niet wat ik moet doen. We gaan eens even jouw pop onderzoeken. Eens even kijken. Ja, ze ziet er ook wel een beetje ziekjes uit hoor. Ik ga eens even temperaturen. Eens even kijken of de baby koorts heeft. Zo. Oeh, ik zie het al. Hoge koorts, 40 graden. En ik zie ook allemaal vlekjes. Die ga ik nog eens eventjes goed bekijken. Ja, eens even kijken. Wat is hier aan de hand? Allemaal rode vlekjes. Oei, oei. Ik zie allemaal rode vlekken. Nog even luisteren naar het hartje van de baby. Ik ben benieuwd. En? Nou, dat is gelukkig goed. Gelukkig. Maar ik zie het al. Het zijn waterpokken. Oh nee, wat moeten we doen aan waterpokken? Daar heb ik een heel goed crème voor. Je mag de crème elke dag even insmeren bij de pop. En dan zie ik jou over 3 dagen weer terug. Oké. Ja, ik noteer het even. Dank u wel, dokter. Tot over een paar dagen. Hi, dokter. Ah, Janna, je bent er weer. Hoe is het met de baby? Kijk, helemaal weer beter. De baby is weer helemaal beter. Nou, super fijn. Oh, Janna! Wat? Wat is er? Volgens mij krijg jij nu de waterpokken. Oh. Oh, nee. Oh, ik geef je maar even crème mee. Ja. Succes. Oh, nee. Oh. Beterschap, Janna. Ben, wil jij even schoonmaken de wc? Wc schoonmaken? Ja, ik zou het wel willen, maar... Ik voel me in één keer niet zo lekker, een beetje ziek. Ah, kom even de wc schoonmaken. Oh, ik ben echt ziek, sorry, ik kan echt niet. Ben je echt ziek? Ja, ja, dan moet je even naar de dokter. Ja, naar de dokter? Echt? Ja, ben je echt ziek? Ja, ik ben wel echt ziek. Ja, dan ik ga wel even. Oh ja, ik kan echt niet schoonmaken hoor, sorry. Wat is er aan? Oh, ik voel me totaal niet lekker. Nee, ziek ineens. Even. Ja, ik weet het niet. Doe maar eens even op wat u allemaal voelt. Ja, buikpijn, hoofdpijn, kriebel, jeuk. Eigenlijk alles. Allergische reactie, ik voel me totaal niet lekker in mijn vel zitten. Ik ga eerst gewoon eens even meten of je koorts hebt. Ja, dat zal wel heel hoog zijn. Dat zal wel 45 graden zijn. Even kijken. Nee, dat is dus gewoon 37. Oh, gewoon goed? Ja, dat is gewoon goed. Je hebt geen koorts. Oké. Okay. Nee. Nou, steek uw tong eens even uit. Ah. Nee, klieren zijn allemaal gewoon helemaal in orde. Ook goed? Ja. Heeft u uitslag op uw armen? Misschien hier. Nee. Ja, daar. Nee, dat is een moedervlek. Nee. Oh. Ik denk dat ik al weet wat er aan de hand is. Oh, gelukkig. Ja, daar hebben we een diagnose voor. Oh, vertel. En dat heet aanstelleritis. Aanstelleritis? En laten wij daar nou ook het medicijn voor hebben. Oh, dat is fijn. Ja, die heb ik hier. Ik pak hem even. Oh. Kijk eens even. Zo. Geprikt. Wow. Daar knap je ontzettend van op. Ik voel me in één keer een stuk beter. Ja? Ja, in één keer. Ik weet niet wat het is. Ik voel me weer helemaal topfit. Nou. Dankjewel, dokter. Hè, dit doet al wonderen, dit medicijn. Dokter! Ach,
Hallo. Ja, vertelt u eens, wat heeft u? Ontzettend last van mijn maag. Oh, echt waar? Ja. Nou, ik denk dat ik gewoon ga opereren. Opereren? We gaan gewoon meteen opereren. Gaat u maar liggen? Is dat echt nodig? Ja, is echt nodig, denk ik. Ja. Oké. We gaan even kijken wat er aan de hand is. Gaat u maar even hier liggen? Gewoon liggen? Ja. Zo, ligt goed? Ja, ligt prima. Ja, mooi. Oh. Dan trek ik even een lakentje over mee. Ja. Zo, ligt u prettig zo? Ja, ik lig goed. Wilt u nog verdoving? Nee hoor, komt u maar. Nou, dan gaan we gewoon beginnen. Ik heb een mes, even de tanden op elkaar. Ja. Ik snij even hier een gaatje. Ja. Zo, en dan ga ik eens even kijken wat hier precies allemaal ligt. Meneer, ja? Kunt u zich herinneren dat u dit heeft ingeslikt? Wat is dit nou? Dat komt uit uw buik. Echt? En ik zie nog meer. Wacht even, momentje. Want ik zie hier van alles liggen. Wat ligt hier? Meneer! Een skippiebal, serieus? Komt dat uit mijn buik? Dit skippiebal? Oh, en u houdt van lezen, zie ik, of niet? Houdt u van lezen? Deze komt ja. Uit. Zoete zusjesboek, ja, hou ik heel erg van. Ik zit nog meer in uw buik. Nog meer? Ja, ik kan het niet geloven. Wat zit er allemaal in die buik, meneer? Traploper? Een traploper? Hoe kan dat nou? Ik kijk nog even of het nu leeg is, maar ik zie volgens mij hieronder. Zie ik nog wat is dit dan? Houdt u van fietsen? Een fietspomp? Een fietspomp? Een fietspomp? Meneer, dit is toch niet normaal? Ik heb dit nog nooit meegemaakt. Nee, dit vind ik ook niet normaal. Hè? Een laptop zelfs zit in uw buik. Een laptop? Een laptop komt eruit. Dokter! Die hou ik even bij me. Het voelt al een stuk beter, moet ik zeggen. Ja, een laptop. Ja. Even kijken wat er nog meer is. Nou ja, meneer. Knuffeltjes. Het is al niet gelopen. Skatekussen. Ik kan het me niet. Ik ben blij dat ik langs ben gekomen. Ik herinner dat ik dit ooit meegemaakt, meneer. Is het leeg? Het is leeg. Het ja? Is, ja. Ik naai het even dit. Ja, ja. Ik zal even het laken er weer afhalen. Oké. Komt er even overeind. Ik denk dat het oplucht. Ja, dit voelt een stuk fijner, zeg. Ik heb nog nooit zo'n operatie meegemaakt meer. Nou, dank u wel, dokter. Ja, sterk. Ik hoop dat ik niet meer terug hoef te komen. Succes met herstel. Dank u wel. Dag. Iedereen is weer beter in het Zoete Zusjes ziekenhuis. Gelukkig maar. Vond je dit filmpje nou leuk? Geef dan even snel een duimpje omhoog. En abonneer op ons kanaal onder deze video. Doei! Ja, doei. Zusjes staan weer klaar.